Ik heb dat 1 keer gehad dat ik zo'n rare foto kreeg. Dat ik de mistake heb gemaakt om daar op te klikken. Ja. En sindsdien doe ik dat niet meer, man. En kunt jij zeggen wat dat was? Yo broer. Ça va, man? Alles goed jong? Eerst Ça va? ja. Ja goed man. Komt ineens een vliegskeren bij. Hey. Ja, laat dan maar. Broer, moet je een beetje naar achter of zo? Dat mag hè? Oh. Ik zie anders Ja, zit jij misschien een beetje krap hier van onder. Hey, top. Ja, is dat goed zo? Dat is ook goed. Ja. Lean back, hè? Ja man, je moet goed zitten, snap je? Dat is belangrijk hè? Dat je als gast ook goed zit. Malin City. Yes. Woont jij hier altijd al? Ik bedoel van altijd al dat jij... 8 jaar of zo, denk ik. Echt, nee, wacht, nee, sowieso meer. 8 jaar. 10 jaar of zo, denk ik. Ah, oké. Of meer, ik weet het niet, man. Want je bent in België geboren of? Ja, in Brussel. Ah, oké, in Brussel. BX. BXL. Ja, maar ik heb daar, wacht, ik heb daar gewoond tot mijn 8e. Ja? Dan zo 8, 9 jaar, dan ben ik naar hier verhuisd. Ah ja, oké. Zo. Oké, dus je woont hier toch al een tijdje, het is niet dat jij er juist nieuw bent of zo. Toch wel een tijdje zo. Ja. Ja, Chris, TikTok ook. Eerlijk, je gaat ook echt hard we gaan booming. lekker, we kunnen niet klagen, we gaan lekker. Ja man, sowieso. Ik ga eerlijk zijn, ik vind je content echt uniek, eerlijk gezegd. En ja man, heel kort, dat vind ik uniek. Dus vaak heel kort, maar toch genoeg om te zeggen wat jij wilt zeggen. Snap je? Ja, dus dat vind ik wel hard man. Hoe zit je daar eigenlijk mee begonnen met TikTok? Dat was eigenlijk een grap. Dat was, hoe was dat? Ik wou een video maken voor mijn vrienden. Oké. Maar dat was zo helemaal in het begin, zo, toen TikTok nieuw was enzovoort. En iedereen sprak daarover. Ah ja, zo echt. En ben je dan echt bezig over de periode zo bij toen echt zo corona begon? Of, ja, zo echt zo voor, voor die eerste lockdown. Ja. Ja, hier terug moeten draaien. Ah oké, Zo voor die eerste lockdown? Ja, voor die eerste lockdown. Het was zo saai, strenge niks regels. te doen. Ja, en ik dacht van, ik ga gewoon een video, ik ga gewoon eens checken eerst op TikTok wat dat is enzovoort. En toen zag ik zo video's enzovoort, dus ik dacht van, dat is toch wel nice. Ja. En ik zag dat alles al klaar stond. Zo greenscreen en dingen, dat was echt gemakkelijk gemaakt. Ja. En ja, dus ik dacht van oké, ik ga een videootje maken voor mijn vrienden gewoon. Weet wel, een beetje lachen onderling, vriendengroep. Ja, gewoon die vriendengroep, chillen, lachen. En misschien zo op Insta-story posten of zo. Okay. Ja. Maar om die video te downloaden, ik had die video gemaakt. En om die video te downloaden moest je dat eerst posten. Ah ja, oké, ja, ik snap wat jij bedoelt. Niet downloaden voordat je dat had gepost. Ja. Dus ik dacht, ja, ik heb geen volgers of zo, ik volg niemand. Dus ik ga gewoon posten. Ik ga dat gewoon posten, zodat je dat zo op die manier kunt opslaan eigenlijk. Ja, dat was uw ding. En opeens begon ik ineens views te krijgen en ik dacht dan, oké. Ik zie 1000 views, 2000 views, 3000 views. Ik denk, Oké, dus je hebt die video eigenlijk gewoon gemaakt en je had geen enkele volger. Ik had geen enkele volger. Dus, en je hebt dat gewoon geplaatst eigenlijk en de bedoeling was dat je dat opslaagt om met je vrienden te delen. Ja. Maar onverwachts ging dat ineens. Oké. Dus van je eerste video al? Ja, en dan ineens ging dat naar 10.000. Dan denk ik, oh, mijn vrienden kapot blij. Dan denk ik, wee. Dan ineens naar 100.000 en dan, voor ik eens wist, was die naar 1 miljoen. Dat was meteen de eerste video. Oké. Dus ik dacht van... Om die mevrouw te passeren. Ja. En hoeveel heeft die hoeveel heeft die video uiteindelijk gehaald? Ja, uiteindelijk... Uw allereerste dus? Ja, het allereerste was zo 1,5, 2 miljoen denk ik. 1,5 miljoen denk ik. Ja, niet slecht. En was dat toen het moment dat je zoiets had van, ja man, hier zit echt iets meer in? Nee, dat was... Toen op dat moment nog niet? Toen had ik stress. Want iedereen zei van, ja, je moet verder doen enzovoort. Gewoon video's maken. Ja. Maar ik was nog niet in die game, snap je? Ik dacht van... Ik wist niet wat er van mij verwacht werd. Ik dacht van...
de volgers kwamen ook allemaal. Ja. Ik kreeg denk ik van die ene video 10.000 volgers of zo. Je dacht zo van, ja oké, wat verwachten die nu van mij, Ja, wat voor snap je? soort content dat ik moet maken enzovoort, Ja. oké. En, Ja, man. Dat was stress. Ik had 3 weken gedaan of zo om een tweede video te doen. Oké, omdat je echt de tijd hebt genomen om erover na te denken, of? Ja, niet per se. Echt zo puur omdat ik had zo die stress van die tweede video moet ook even goed zijn, snap je? Ja, oké. Dus dat was... Wel positief dat je die mindset dan ook had en dat je niet zoiets had van oké, nu blijf ik gewoon posten. Ja, ik weet niet. In het begin was dat zo... ik weet niet, hè. Ik denk van die stress, als ik die... Ja, beste zo of? ik denk best zo. Rechts, oké. Ja? Ja, die stress, dat, uiteindelijk zo nu ik daar zo terug naar, als ik daar zo terug naar kijk, Ja. denk ik van die stress dat was echt helemaal niet nodig. Dat was zo die extra druk om zo even goed te presteren. Dat was Ja. Maar bent je van je eigen ook zo'n persoon dat je zo snel stresst? Of een Nee, soort ik van ben echt- perfectionist, zo dat je dingen. Ik ben Nee, meer je bent zo totaal. de je m'en fous, Ja. echt zo, Go with the flow. ja, bij mij iedereen weet, Chris, dat is echt no stress, zorgen voor later. Oké. Ja, iets dat ik wel nu vaak zie, dus ja, je hebt wel veel filmpjes, ik denk dat je over de 500 filmpjes hebt. Hè. Ja, dat Ja. sowieso. En ja, 4,6 miljoen man. Ik heb er straks nog gecheckt om zeker te zijn, maar 4,6 miljoen. Ja. Wat ik je er wel bij wil zeggen is, weet jij dat jij in de top 10 staat? Ja, Van grootste TikTokkers, dat weet jij. Mijn vrienden hadden dat goed in doog. Ja, en wel, ik zeg het, ik heb ook een beetje research gedaan. En ik ben erachter gekomen dat jij, hier links denk ik? Ja, Oké, best. Ik ben erachter gekomen dat jij gewoon op nummer 6 staat. Van de grootste TikToker van heel België. Dat gaat snel, En hè. jij staat eigenlijk voor degene die in 2020 de eerste was. Ja. Dat was een meisje, ik ben haar naam kwijt. Zij was in 2020, was zij de grootste TikToker van België. En nu is dat Céline, daar heeft toevallig Omar mij gisteren over verteld, dat koppel zo. En zij heeft iets van een 14 miljoen, dacht ik. Dus zij in de tweede plek is wel een groot verschil. Grote kloof, ja. Maar ja, broer, nummer 6 van heel België, dus niet eens Vlaanderen of zo, is wel... Dat is iets, hè. Ik kan niet liegen, dat is iets, maar ja, we blijven humble. Ja, tuurlijk. Met je voeten op de grond blijven gewoon. Ja. Jij maakt ook je filmpjes in het Engels. Ja. Is dat echt bewust zo, of heb jij zoiets van... Dat is echt bewust. Omdat ik vind, moest ik mijnzelfde content in het Nederlands maken, dan zou mijn publiek sowieso beperkt zijn. Ah ja, zo op die Maar manier. België Ja. en Nederland. Dus jij gelooft dat als je dat in het Nederlands deed, dat je nooit zo veel volgers zien hebben, of dat je zo want- hard ging groeien? Nee, want de helft van mijn volgers nu, pak 40% of zo, komt van Amerika. Oké, En de rest is 40%. Ja, en de rest is allemaal verspreid. Over Azië, over Europa, dat is echt allemaal zo mooi verspreid. Ja. Ik denk dat er misschien een 6 of 7% van België komt. Oké. En je krijgt echt gewoon echt love van mensen van over heel de wereld. Ja, dat die echt. bijvoorbeeld privé benaderen en dat die zeggen van yo Ja, Chris, ja, vooral nu, dat is altijd zo periode gerelateerd ja. aan wat ik het meest doe van content, maar op dit moment zijn dat vooral Turken. Oké. Ja, op dit moment echt zo, die mensen in Turkije, die zijn... Die geven je echt love, die zeggen Chris van we lachen met je video's. Die gaan hard. Nice man. Dat is altijd zo'n periode gerelateerd. Ja. Ervoor was dat Filipijnen. Oké. Ja, Dus dat is het is een beetje, maar van in het begin is Amerika al de grote dingen geweest? Ja, of, Amerika is sowieso echt zo standaard de grootste. Ja, nice man, sowieso. En ik zeg het ja, dus uiteindelijk die volgers van Amerika, ja, die hebben inderdaad wel dan ook zo groter gemaakt. Hè. Ja, en die zijn ook, ik vind dat ze ook zo actiever zijn. Ja. Commenten veel. Iets waar ik nu aan denk trouwens, even geleden was er zo'n een tv-programma, denk ik of zoiets, de show Social House. Als je daar iets van hebt meegekregen. Oh ja, ik werd... Broer, hebben jullie niet benaderd of zo? Want zoals ik zeg, je staat
allee, je staat in Die hebben mij top niet eens 10. die hebben mij niet benaderd. Die hebben mij niet benaderd. Want ik heb die mensen gezien, oké, dat zijn vrij bekende mensen ook op TikTok, maar die letterlijk 5 keer minder volgers hebben als u. Dus ik bedoel, als je naar poppen, of ja, ik weet niet, heb die gekeken naar echt ja, aantal volgers in België of. Maar ik zou gewoon denken, ja, op zich maakt dat niet uit, je woont in België, snap je? Dus... Ja, ik weet wel dat ik werd gevirust. Iedereen tagde mij daarin van, Ja. waar is hij? Waar is Chris? Want die zijn ermee gestopt hè, voortijdig toch? Omdat Ja, ik heb het ook gehoord. veel huizen was dat die zogezegd alleen maar te veel blanke mensen hadden. Ja, ik weet niet, ik heb daar ook zoiets over gehoord, Ja, maar ja. ik dacht echt, op dat moment dacht ik echt van nee, maar laat me met rust, gaan we Ja. er buiten. Maar stel dat die had u gevraagd, had je dat meegedaan of niet? Ik weet het echt niet, man. Want het ding ook is, ik had zo eens naar een paar, ik ben hun namen nu vergeten, maar zo van wat ik op eerste zicht al had gezien, Ja. dacht ik van oké, No man. dat is niet echt, snap je, ik denk hè, ik weet Ja. niet zeker, maar ik denk dat die allemaal zo'n beetje dezelfde soort content maken. Ah ja, oké, zo op die Snap je? manier. Dus ja. mijn content, ik weet niet of ik daar zoiets met hun Ja, zou ja, of dat je daar altijd tussen zal passen, om het Ja. zo te zeggen. En de content die je maakt is bijvoorbeeld één film, een soort type content dat je veel maakt is Big Gangsta. Ja. Bitch, I'm a big gangster. Ja. Ja, dat vind ik wel echt hilarisch. Is dat echt van een trend gekomen, dus dat je dat bij iemand anders hebt gezien? Nee, Of... dat is echt gewoon zelf dat ik dacht van hè. Want een voorbeeld is dat je bijvoorbeeld eigenlijk een hond speelt die tv aan het kijken is en je komt binnen en van dus dat zijn echt gewoon dingen die je zelf bedenkt. Ja, maar dat zijn eigenlijk gewoon video's die ik ooit al eens heb gemaakt. Ja. En bijvoorbeeld bij het liedje van die Big Gangster dan denk ik van deze zou daar eigenlijk perfect bij. Ja, Oké. snap je? Dus dat zijn Ja. gewoon remakes, maar dan met die Big Gangster. Oké. Waardoor dat opeens een trend wordt en iedereen dat dan... Dus bijvoorbeeld die Big Gangster trend. Ja. Bent jij daar echt de trendzetter van geweest? Ja. Dus dat jij ermee bent begonnen en je ziet ineens vele Qua TikTokkers die doen dat? soort wel. Ja? In het begin was dat echt gewoon zo van, hoe was dat? Dat werd vooral door zo in Azië zo, dat was een trend in Azië met Ja. het liedje zelf, van dat je een mondmasker aan hebt, Ja? en dat je die uitdoet en dat je dan, dat die dan zeg maar zo, ja, precies zo overal verbrand zijn, behalve zo waar die mondmasker heeft gezeten. Ah, oké, zo. Snap je? Ja. Eerst was dat zoiets, ik weet niet. Ja. En toen heb ik dat liedje gepakt en dan... En dan heb je echt gezien dat video's mensen zo eigenlijk terug. ongeveer soort hetzelfde deden. Ja, en iedereen begon, en sommigen deden alles letterlijk hetzelfde. Ik Ja. zo van die big creators hè, van Ja, ja. Amerika, Oké. 10 miljoen volgers. Hè. Sommigen gaven credits, anderen dachten gewoon, fuck Ja. it, doe dat na, ik geef geen credit. Ja. Ja, dat Maar is niet, het dat is werd niet, wel- echt- het het is niet werd echt wel- mooi, hè, maar ja. En is dat echt bij meerdere content, dus bijvoorbeeld dat je gestart bent, dat je echt de trendsetter was? Of is dat echt voornamelijk bij Big Gangsta dan? Wacht, ik heb... wat heb ik gedaan? Ik had op het moment zo Wink-video's. Video's, dat waren zo video's waarbij bijvoorbeeld, ik zeg maar iets, mijn moeder vraagt me om de afwas te doen Ja? en ik antwoord zo heel onbeleefd terug. Ah, oké, zo. En dan draai ik me net om en dan zie ik bijvoorbeeld, zeg maar iets Pop Smoke of zo, dat een knipoog naar Ah, mij. ja, dat heb In ik de ook zin gezien. van Ja, zelf, ja. dat En soms combineert je dat zo met cap, dat je al naar boven Ja, kijkt. Ja, voilà. dat heb ik gezien. Dus dat is ook zoiets dat ik Dat is terug ook heb iets dat gemaakt je, voor, oké. En dat is ook iets echt dat jij gestart bent en gaan ze ineens mensen volgen. ja. Oké, nice man, zeker niet slecht. Iets wat ik nog heb gezien bij u, is dat je wel een paar filmpjes hebt over zo'n basketbalgame precies. Is dat iets van een sponsoring of zo? Ja, Door... dat is een sponsor. Oké. Dus dat is echt een Amerikaans bedrijf of zo, omdat ik zo zag van Only US. Hey, dat is Overtime, hè. Die zijn Brits-Amerikaans. Die hebben Ja? een deel van de app is Brits, een andere deel is Amerikaans. Oké. En die hebben je echt gewoon benaderd Ja. door te zeggen van ja, wil jij voor ons
filmpjes maken, promo. Filmpje, dingen 4 keer in de week. Oké. Nee, 4 keer in de maand, sorry. Ja. Dus om de week een video voor de playoffs, de NBA playoffs. Ja. En ja. En die betalen je er dan voor natuurlijk. Hè? Ja. Oké, nice man. En er zijn ook zo dingen, ook jerseys te winnen en zo. Oké. Zo prijzen dat zijn vergoeden. Dus. En heb jij nog andere ja, contracten, zal ik maar zeggen, promotiecontracten? Voor de rest hangt er altijd vanaf, dat is zo vooral apps of rappers, Ja. zangers enzovoort die me benaderen en zo. Maar het feit eigenlijk, nu kom ik even terug op hetgeen dat je er straks zei, van dat je bewust filmpjes in het Engels hebt gemaakt. Ja, op dat gebied is dat wel slim gezien, snap jij? Want nu kun je eigenlijk geld verdienen door verschillende bedrijven die je benaderen van kun jij wat filmpjes maken. Ik vind vooral die Amerikaanse bedrijven die echt bereid zijn om... Ja, om echt veel geld te geven. Daarom. Oké. En want met TikTok zelf verdient jij niks op deze moment, of? Op dit moment niet. Man, dat is fucked up, hè? Tot nu toe, elke TikToker die ik heb gehad zegt ja, nee. Ik vind dat echt spijtig langs de ene kant. Op België staat altijd achter. Frankrijk en zo is dat al, maar België, België is lijk. Ja. En dat geld dat je dan verdient met, dus inderdaad bijvoorbeeld die filmpjes te maken en zo. Ja. Is dat echt al voldoende bijvoorbeeld dat je daarvan kunt leven? Of oké, dus dat is echt gewoon je loon eigenlijk, dus echt goed genoeg dat je zoiets. Oké, nice man. Dan uiteindelijk ook al word jij niet rechtstreeks door TikTok betaald, maar dat is voor je wel die deur geopend dat jij wel er inkomsten uithaalt sowieso. Dus inderdaad bij die filmpjes bijvoorbeeld van Big Gangsta speelde hij zo verschillende types. Ik persoonlijk vind dat je dat echt goed doet. Dus dat je eigenlijk echt goed die verschillende types ook naacteert. Is dat iets waar je over hebt nagedacht? Bijvoorbeeld, zoals bijvoorbeeld in Nederland, weet ik niet of jij hem kent, Jan Dino. Jan Dino. Hij is eigenlijk zo'n type die zo films maakt met verschillende types. Ja. Dus, en eerlijk gezegd, toen ik dat bij u zag, is dat ook het eerste dat ik zo aan dacht. Zo van, snap je? En is dat iets waar je ook aan hebt gedacht van, dat wil ik misschien doen zo naar de toekomst toe? Bijvoorbeeld acteren in een film of inderdaad zo'n typetjes, maar dan professioneler zal ik maar zeggen? Ik zou daar, ik weet niet, ik sta er wel voor open, voor in de toekomst. Maar het is niet dat ik een uitgestippeld plan heb of zo daaromtrent. Ik denk eerlijk gezegd dat je dat echt goed zou doen, bro. Echt waar. Zoals ik u zeg, ik heb dat echt gecheckt. Meer mogen wij denk ik niet terug, dus ik zal terugdraaien. Ik vind echt gewoon dat je dat goed doet eigenlijk, die typetjes. En dan vaak bijvoorbeeld dat je nog zo druppels weet, zo. Details, snap je? Ja, natuurlijk bro. Dat is belangrijk voor mij. Wel, dus. En dat is ook algemeen belangrijk, want vandaag de dag kijken mensen echt naar details. Snap je, als je juist een beetje, weet ik veel wat, een haartje hier hebt of zo, dan zeg je, dus inderdaad die details. Maar ja, zoals gezegd, als je ervoor open staat, zeker nice man. Maar ik denk wel dat je dat zo goed zou kunnen om zo verschillende typetjes inderdaad te spelen man, sowieso. Jij zit dus nu inderdaad op 4,6 miljoen. Hoe snel heb jij je eerste miljoen bereikt? Mijn eerste miljoen, dat ging eigenlijk... ik denk dat ik mijn eerste miljoen pas in... Dus ik ben vorig jaar in februari begonnen. Oké, dus net voor de lockdown eigenlijk? Ja, zo. Ja. Eind februari ben ik begonnen. En ik denk dat ik tegen september, oktober, dat ik mijn 1 miljoen volgers heb gehaald. Oké, dus we zullen zeggen een goede 8 maanden zoiets? Ja. Oké, ja, nice man. Dan best wel... is dat op een moment gewoon echt vanaf dit jaar februari of zo. Ja. Is hij ineens bam, ziek gestegen naar de 4 miljoen. Oké. En door een speciale content of
Het ding is dat zo in 4 stukken. Ik heb zo 4 grote types content gemaakt. Ja. Ik maak altijd van alles. Hè. Ik maak van alles, maar ik ben zo eerst begonnen met wat was dat? Zo video's over mythische wezens. Ah ja, oké. Waarbij ik zo gewoon zo'n beetje van mijn thee drink en ik laat gewoon zo foto's zien van mythische wezens. Dat heeft mij echt zo, dat heeft mij zo die eerste push gegeven. Ja. Dan heb ik dan kwamen die winkvideo's van die knipogen en zo. Dus dat heeft mij dan terug zo die boost gegeven. Ja. Dan de Lil Bros video. Dat is zo'n video waar ik gewoon zo. Kent je zo de kleine stille broer die zo. Die er een beetje raar uitziet of weird ass shit doet en zo. Die soorten video's deed ik en dat heeft me dan teruggepusht. En nu de Big Gangster. Big Gangster, oké. En hoe voelde dat toen jij zo die 1 miljoen had gehaald? Had jij echt zoiets van, ik had dat verwacht of had je echt zoiets van? Ik had dat echt niet verwacht. Moest jij mij gewoon zeggen, vorig jaar zeggen van, je gaat sowieso 1 miljoen volgers hebben. Ja. 1 miljoen volgers hebben. Ik zou zeggen, bro, wow, calm down. Hè. Ja, rustig gaan, sowieso. En hoe zit het eigenlijk met de dames? Heb jij een vriendin of zo? Of, Nee, geen vriendin meer. Oké. Dus, maar je hebt wel een relatie dan gehad? Ja. Ah ja, oké, ça va. En hoe zit het algemeen? Dus bijvoorbeeld, krijg je echt berichten van mensen dan over heel de wereld? Over heel de wereld krijg ik wel berichten. Maar we doen het rustig aan, we focussen gewoon op. Je gaat er niet echt op in of zo, dus je gaat misschien wel love teruggeven, maar niet specifiek. Ja, daarom, snap je. Ja. En hier in België dus bijvoorbeeld echt zo, vrouwen van België bijvoorbeeld die sturen, die zeggen van, oh Chris. Ja, ook. Dat is echt zo, maar dat is echt van overal. Ja. Vooral van Amerika. Ja, oké. Er zijn echt zo. Ik kan zeggen dat echt zo moeders zelfs of zo. Ja? Ja, maar en moeders bedoel ik echt zo. Kan ik het zeggen? Bedoel ik echt oudere mensen. Ah ja, zo op die manier. Oké. Krijg je nooit zo van die rare foto's binnen of zo dan? Als je zegt van ja, ik weet in Amerika zijn die soms een paar wijzen kwijt. Ik heb dat 1 keer gehad dat ik zo'n rare foto kreeg. Dat ik de mistake heb gemaakt om daar op te klikken. Ja. En sindsdien doe ik dat niet meer, man. En kunt jij zeggen wat dat was? Dat was dat was weird shit, man. Weird shit? Ja, dat was zo'n lingerie foto. Oké. Maar niet echt op een manier dat je zoiets hebt van oké, sexy. Nee, dat is echt ranzig om het zo te zeggen. Echt ranzig. En dat was van iemand van Amerika? Ja, of Oké, ja man, Dan krijg je zo'n foto en dan is dat zoiets. Als ik nu foto's of video's binnenkrijg, ik open dat niet. Oké, zo. Ja, misschien beter als je zo'n weird ass shit krijgt, inderdaad. Oké, man, wat zijn uw plannen nog naar de toekomst? Is bijvoorbeeld zo gezegd, wat ik net zei, van zo met die typetjes, acteren bijvoorbeeld, dat je daar wel voor open staat, maar heb je specifieke plannen waar je nu mee bezig bent? Dus oké, jij haalt al heel binnen waarvan jij kunt leven, dat is al een goede doel dat je hebt bereikt. Maar zijn er nog bepaalde zaken, met betrekking TikTok of dingen daarnaast, dat je zoiets hebt van daar ben ik nu mee bezig of dat wil ik doen in de vrij nabije toekomst? Voorlopig heb ik niet echt een planning, gewoon kalmpjes houden. Gewoon rustig gaan, go with the flow. Nog steeds, ja, go with the flow. Ja. En we zien wat de toekomst ons brengt. Hè. Ja. De rest, dat kan echt van alles zijn. Het kan zijn dat je me ineens op YouTube ziet, het kan zijn dat je me ineens... Zou het gaan vloggen? Dat zou kunnen, dat zou zomaar kunnen. Ja, dat je gewoon de mensen in het Engels dan sowieso meeneemt. Tijdens je dag, hoe dat je dag eruit ziet, of achter de schermen gaan een filmpje maken of zo. Op reis opeens vertrekken, of ik weet niet, dat kan echt van alles. Oké. En voor wat hangt dat af bijvoorbeeld? Dus bijvoorbeeld dat je met YouTube zou beginnen. Welke factor zou ertoe leiden dat jij zegt van oké, ik ga dat nu doen? Dat hangt echt
denk sowieso de stand van zaken met omtrent corona en zo. Ja. Want moest ik zo vloggen, dan zou ik dat het liefst in het buitenland doen. Snap je? Ah ja, zo, oké, ja. Oké. Maar voor de rest hangt echt ook van de moed af. Wow, zo. Wanneer dat ik zeg van oké, nu moet het gebeuren. Ja, dan... Oké, nice man. Maar sowieso zoals ik je zeg, je bent al goed op weg. Dus als jij met YouTube afkomt, dan ben ik daar om te checken wat je gemaakt hebt, bro. Sowieso. Thanks. Oké man, sowieso nog eens bedankt voor je dat je tijd wil maken even. We zijn al vroeg in de weer eigenlijk, of best vroeg, het is net middag. En ja, ik volg je sowieso en ik hoop dat jij naar nummer 1 gaat. Van de grootste TikTok, dan kunnen die u niet meer ontkennen, vriend. Voor, we gaan u geen keus geven. Ja, wel, voilà, voor zo'n programma, dan moeten die wel. Maar ja, natuurlijk zoals bijvoorbeeld Celine, die heeft 14 miljoen zoals ik je zeg. Ik weet niet hoe lang dat ze erover heeft gedaan. Heb jij een idee? Hoe lang dat ze erover heeft gedaan om... Ik weet echt, ik kan met dat niet, nee, ik weet echt niet. Want zij heeft volgers, oké, ja, ik denk dat ze ook wel volgers uit het buitenland zou hebben, maar ik denk dat ze voornamelijk België ook sowieso heeft. Ja, waarschijnlijk. Dus ik zie u wel, ja, in de race gaan met haar bijvoorbeeld, omdat jij wereldwijd zit, snap je? Dus wereldwijd natuurlijk zijn er veel meer mensen dan alleen in België, dus ja man. Maar ja, gewoon zoals ik je zeg. Ze is ook goed bezig, denk ik. Ja, dat zal wel, anders komt je ook niet op 14 miljoen en bent jij, want zij is al, ik denk begin 2020, dus toen corona net begon, was zij al de eerste. Heb ik gelezen in een artikel dat ze al op nummer 1 stond van TikToker en ja, we zijn nu langer dan een jaar en zij staat daar nog steeds. Maar ja bro, je bent op plaats 6 en ik heb gezien dat met plaats 5 er niet zoveel verschil is, dus ik ben ervan overtuigd dat jij snel gaat gaan. Kunt je de naam op plaats 5? Ja, dat is die man die zo ruiten, op logo's op ruiten doet en zo. De window maker of zoiets dacht ik. Of de window washer. Als je hem misschien al bent tegengekomen. Nee, dus dat is zo'n ruitenwasser en mensen zeggen van ja, teken bijvoorbeeld de logo van FC Barcelona en dan doet hij dat zo met zijn zeep en zo op de rand. Hij is nummer 5. Ik ken hem. Hij is nummer 5 man. Dus, maar ja, zoals je zegt, ik ben er sowieso van overtuigd dat jij naar nummer 1 gaat en dan kun je niet meer ontkennen sowieso. Sowieso. Oké man, ça va. Sowieso een leuk gesprek. Ja. Heb ik van u ook wel veel bijgeleerd weer en ik wens je sowieso nog veel succes met alles wat je gaat doen. TikTok, Thanks. YouTube, acteren misschien. En ja. Voor het weet, je ziet me opeens op tv of zo. Ja, daarom. Tuurlijk, daar moet je naar streven als dat je ambities bijvoorbeeld, dan moet je dat zeker doen. Oké, ça va man, we gaan het hierbij afsluiten dan. Voor de mensen die aan het kijken zijn, volg zeker Chris op TikTok, op Instagram ook. Er gaat sowieso een link staan naar zijn socials. Volg mij voor degenen die het nog niet doen. En bedankt voor het kijken en tot een volgende aflevering. Peace out.